Goedemiddag, Lee Kortom hier, Alipad van Vriendal Matsikama, werkzaam voor Jacobs Leader Afrika. Ik is de programmabestuurder en onze de afgelopen 3 dagen heeft ons youth engagements. Een van die highlights voor mij wat uitgekomen is van dit is eerstens hoe die jeugd opgedaagd het naar die geleentheid toe. Ik denk als een stigma in onze gemeenschappen dat die jeugd stel belang heeft, hulle kom je naar geleenthede toe niet, maar als het zo was in maandag, van vandaag af kan het niet meer gezegd worden. Dus ik was baie blij voor dit. En dan ook was het interessant om te zien hoe die jeugd deelgenomen aan die gesprekken wat ons gehad heeft. Hulle het voor een dag gekomen met oplossings, hulle het hulle inzetten geleverd en dat heeft het ook makkelijk gemaakt voor ons doel wat het te bereiken, wat namelijk is een implementeringsplan. So ons wil die plan samenstellen na al die engagements om dat een werkende en een levendige plan te maken. Dat sluit ook dan aan bij die volhoubaarheid aspect met hoe ons dat gedaan wat ons gedaan heeft. So dat was de eerste ronde van die engagements. Ons gaan definitief kwartaallijks weer engagements hebben. En zoals ik zei, waar die plan in komt, is dat ons gaan terug gaan en ons gaan kijken en het gaan herzien en naslaan en kijken. Heeft het gewerkt wat ons gezegd heeft? Die beloftes wat gemaakt was het nagekomen? Als er zekere dingen wat ons moet aanpassen, wat ons moet wegvat, wat werk je? Want ons weet ook, als het komt bij iets zo complex, zoals jeugdontwikkeling en werkloosheid, dan is daar niet een lineaire antwoord. En dan, die ding wat voor mij zeker het meeste dankbaarste maakt of blij maakt van wat gebeurde die afgelopen 3 dagen is hoe allemaal van die municipaliteit af, die rolspelers, die privaatsector en dan ook zelfs ons als Jacobs Leader Afrika, hoe ons samengespannen. Van die ouwens wat die klank gedaan het, die mensen wat die kost gevoorzien het, hoe allemaal uit de pad het gegaan het om te verzekeren dat dit wat ons de afgelopen 3 dagen doen een succes is. Baie dankie aan die jong mensen wat opgedaagd het, baie dankie voor al die rolspelers wat hulle kant gebring het. Daar is ook baie werk wat nog voor lê, maar zoals ik zei, ik is hoopvol, ik is recht voor dit om schouder bij die wiel te zetten. Laatstens wil ik net zeggen, Pakama Matsikama, kom ons staan op Matsikama, arise Matsikama. Dank je.